Eliana, Eliana, kom. Huh? Gaan we Hoezo? weer challenge doen. Weet je nog van de keer? Deel 2. Zullen we gaan klappen? Nee, ik weet wat veel beters. Ik ga springen. Oké. 3, 2, 1. Wat is dit nou weer? Wat is dit? Kijk, we moeten eventjes onze naam intypen. Ik ga even kijken. Ik heet Jaslyn. Oh, is die populair? Is die populair? 10k! 20. 20k! Wat de... Oké, mijn beurt. Oké, mijn naam is Eliana. L-I-A-N-A. Wat zeg ik? Wat zeg ik? Ik heb gewonnen. Bye.